Danielle de Koning als startkeurmeester. Petra van der Long als afzwaaikeurmeester. En Willem Sterk om de oefening mee te bouwen in het schijnstalen politie 1. Ook hier weer de reguliere afstand in aanmerking nemende. 2 meters voorschrift, niet meer, niet minder. En ook hier is het dadelijk halt houden, omdraaien of doorlopen. En ook hier voor deze combinatie Nicky Fransen met zijn magazijn die van zit deze dag aan de deelname.